Wij zagen op een gegeven moment een man in een auto en die man die herkenden wij als verdachte van diverse diefstallen. En de collega's wilden deze man aanspreken, maar op dat moment ging hij er in de auto vandoor. Vervolgens is er een achtervolging geweest met meerdere eenheden, zowel in Oosterwolde als ook daarbuiten. En uiteindelijk is die geëindigd op een oprit van de A32. Er zat een motorrijder vlak achter deze verdachte. Die wilde de auto ook tot stoppen brengen. Maar de man bedacht zich niet, stapte op het rempedaal en zette de auto in zijn achteruit. Hij reed dus echt in de richting van de motorrijder. Die moest uitwijken richting berm en kwam daarbij ten val. En zelfs toen hij in de berm lag, probeerde die man nog steeds op de motorrijder in te rijden. En daarbij heeft mijn collega 2 schoten gelost. Op dat moment heeft hij weer gas gegeven, is hij er vandoor gegaan. En toen hebben wij besloten om de achtervolging te staken, vooral vanwege de veiligheid. En ook omdat we wel wisten om wie het gaat. We kennen zijn identiteit, dus hij zal op een later moment worden aangehouden.